Wow, kijk eens hoeveel blauwe glitter dat wij hebben. Ja. En dit gaan we allemaal in de slijm doen. Maar eerst moeten we slijm maken. Wat hebben we nodig? Lijm. Ik ben zo benieuwd. Al onze blauwe glitters erin. Ja, dat is mooi. Oh. En blauw is mijn lievelingskleur. Ja. Wow, heel de bus erin. Ja. En nu een beetje baking soda. En dat moet maar een heel klein beetje zijn, hè? Ja. Ja. Ja, perfect. En woepseboem. Dat mag er al in. En nu gaan we dit al... Roeren. Ja. En een beetje water. En nu even roeren. En nu gaan we glitter erin doen. Oh. Oh, welke gaan we eerst doen? Oh, kijk eens hoe mooi. Deze. Oh. Oh, die is mooi. Ja. Ja. Eens kijken. Oh. Die is zo mooi. Die is prachtig. Ik ga nog een beetje. Oh, kijk. Oh. Die zijn echt mooi. Ja, die glinstert zo. Deze. Oeh, lichtblauw. Ja. Even kijken. Wauw, eens kijken. Dat zie je niet zo goed. Oh, jawel, jawel. Kijk maar. Oh, die zijn mooi. Ik ben benieuwd hoe mooi het slijm gaat worden. Ik ook. En nu? Oeh, laat het eens zien. Mooie hartjes. Dat zijn mooie hartjes, ja. Even. Oh, Dit past er echt keihard. oh ja, kijk. Die past er mooi bij. Wauw, deze is heel mooi. Ik kan er een rondje van maken. Zo. Ja. Nog een beetje. Ja. Deze. Oké, eens kijken wat dit gaat doen. Oh, ja, ja, je ziet het, je ziet het. Wauw. Oh. Dit gaat zo'n mooie blauwe slime worden. Ja, dat denk ik ook, ja. Kijk, de hartjes zijn verstopt. Ja, nu zijn ze verstopt, hè? Kijk. Die komen er zelfs wel weer uit, hè? Als we gaan mengen. Ik denk deze. Ja, Dat is een klein potje. en dat is een kleintje, ja. En dat is weer een donkerblauwe kleur. Ja, past er wel mooi bij eigenlijk. Ja, heel mooi. Dat is veel. Dat is heel veel. Zo'n klein potje en er komt er zoveel uit. Gek, hè? Dan wil ik wel deze eens proberen. Wauw. Mooi. Dat is ook mooi. Ja, ja. Ja. Die is mooi. Zo. Dus nu gaan we de kleintjes pakken? Ja. Ja, oké. Dat zijn ook kleine hartjes. Oh, kleine hartjes. Oh ja. Ik zie het. Er zit wel een heel klein beetje groen bij. Ja. Of lijkt dat maar? Ik weet niet. Lijkt wel zo, hè? Ja, een heel Ja. klein beetje groen, ja. Wat denken jullie thuis? Is het helemaal blauw of zit er ook groen bij? Ik denk groen. Ik denk het ook, hè? Ja. Ja. Oeh, wat is dit? Hier zit ook een heel klein beetje groen in, maar dan lichtgroen. Oh ja, maar ja. Inderdaad. Zien jullie dat thuis? Dat is gek. Dat is gek, zeg. Oeh, deze is mooi. Zelfs wordt het nog een groene slime. Nee, dat denk ik niet. Oh. Er is zoveel blauw in. Ja, dat is waar. Deze blauw vond ik wel heel leuk. Ja, die vind ik ook altijd heel leuk. Oeh. En dan het laatste potje. Donkerblauw. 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 Ja. Oeh, die zie je ook weer lekker. Zo, ik heb er een mooi vierkantje. Zo. Dus die is een beetje paars.
En nu gaan we roeren. Ik ben benieuwd. Oh. Zo mooi. Hier gaan we. We gaan alles... Wow. Oh, kijk, die doe ik blauw. Ja, kijk dan. Mooi. Alles mooi door elkaar. Oh. Kijk mooi. Oh, mijn lievelingskleur. Ja. Wat is mooi. Oh, dat is kei mooi. En dan de laatste stap, hè? Ja. Wat is de laatste stap weer? Lensvloeistof. Ja, laatste vloeistof. Was je het vergeten? Ja, ik zag het wel. Oh, was je aan het spieken dan? Ik ben benieuwd zelfs hoe het voelt. Oh, ik ook. Ik hoop heel goed. Ja, en we gaan natuurlijk beetje per beetje lenzenvloeistof erbij doen, hè? Ja. Tuurlijk. Ik denk dat we er nog in moeten doen. Ja, denk ik ook. Dit is veel beter al, hè? Ja, inderdaad. Het begint, hè? Ja. Goed, en wij gaan nog even doorroeren. Ja. En veel roeren ziet het er zo uit. Wow, ja. En je kan zien dat het bijna klaar is, hè? Ja. Ja. En dan mogen we nu met de handjes erin. Oh, nu ben ik benieuwd. Oh ja, dat voelt echt lekker. Ja? Ja. Oh, hij ziet er zo mooi uit. Oh, dat voelt lekker. Oh, kijk eens naar die mooie kleuren. Ja. Oh, zo mooi. Ja. Is die ook stretchy? Oeh, ik denk het wel. Ja, gaan we eens kijken. Ja. Wauw. Oeh, kijk dan. Stretchy. Ja. En met de vingertjes. Perfect. Mag mama ook eens voelen? Ja. Oh ja. Oh, die is super zacht. Ja. Oh, kijk. Kijk. Wauw. Oh, wow, dat is mooi. Als jullie thuis ook andere kleuren glitter willen zien, geef dan zeker een. Dankjewel. Heel goed. En wij gaan nog even spelen, hè? Ja. Tot de volgende keer. Bye. Bye.